Die cijfers klinken goed. Maar dan is er vanzelfs altijd een maar. We zien een heel nieuw fenomeen en dat gaat eigenlijk razendsnel. En dat is de cybercrime. En als ik kijk naar het noorden, het jaar 2016, zo'n 150.000 mensen slachtoffer geworden van cybercrime. Overigens uit hele uiteenlopende delicten. Als phishing, hacking, verkoopfraude, identiteitsfraude. Daar hebben we echt een been bij te zetten. Dus daar ben ik eigenlijk wel bezorgd over. Meer mensen worden slachtoffer, maar onjefte wordt er kwalijk dien. Nou, het lijkt erop dat slachtoffers van cybercrime dat soms helemaal niet ervaren als criminaliteit. Als een boef die erachter zit, die gewoon ordinair geld wil verdienen. Maar veel meer als een praktisch probleem dat opgelost moet worden. Van hey, ik kan niet meer bij mijn e-mails, gehackt. Dat is een probleem dat opgelost moet worden. Maar er zitten gewoon echt boeven achter. Jonken voor en achterdoor op slot waan, maar het beveiligen van je eigen computer gewoon worden. Het moet net zo vanzelfsprekend worden als bij de woninginbraken. Dat je ramen en deuren goed afsluit. Dat je goed op je computer let. De politie zit ook net stil op internet. Er is een afdeling dwaande met predictive policing. Verzinnen wanneer er wat bad. En ze hebben bijvoorbeeld ten aanzien van de auto-inbraken, hebben we dus ook 2 keer op hete daad een auto-inbreker gepakt. Gewoon omdat we gewoon net wachten totdat er 100 auto-inbraken binnen. Maar we weten gewoon wanneer het gebeurt, hoe die dat en dan pakken we hem op hete daad. Meer en meer kan ze aan misdieren verkaan worden. We hadden pilot draait dan in Grijns, maar het gebeurt in Friesland en in Drenthe gebruiken we deze methode . Maar daar werd 36,3% is ik uitkwam van hetgene wat voorspellen worden. Het lijkt dus goed te gaan met de bestrijding van de misdieren. Maar het oplossingspercentage mat omheeg. Nou, wat echt beter mat, dat is dat we meer de daders pakken kunnen. Oplossingspercentage? Ja, de oplossingspercentage is bij leeg als het gaat om inbraken. Dat maakt echt beter. En wat echt beter mat, dat is dat we meer greep krijgen op die criminele netwerken die echt in het noorden actief binnen. Een oorpunt van zorg is het geweld en hulpverleners. Dat probleem wordt de laatste jaren hield iets groter. Zo vernemen ze ook bij ziekenhuis MCL in Ljouwert. Met name in de avond-nachthoeren merken wij dus dat patiënten binnenkrijgen die onder invloed binnen van bijvoorbeeld drugs of medicijn. En daar toch gedrag vertonen wat net passend is.